We're out of Sydney. Yeah, the parking lot. See you? Ik heb echt het gevoel dat Pascal straks naar buiten gaat rennen. Ik zeg gewoon naar muziek aan luisteren. En tegelijkertijd zit in het zonnetje. Ja, volgens mij is het trouwens niet eens thuis. Er is volgens mij helemaal niemand thuis. Alleen maar die bouwvakker. Wat? Nee. Ik zoom in op je oor. Weet ik veel, dat vind ik leuk. Dan gaan we heel blij op de stoep zitten totdat die afgelopen is. Jongens, kijk eens even. Kijk eens, wat? De hele playlist. Nou, daar zit niet zo heel veel in, dus. Nee, maar we moeten er half twee daar zijn. Ja, kijk eens hoe laat het is. Ja, dat is lastig. Mijn batterij is nog half vol. Kom, dan gaan we over. Ja, 10 minuten gaan we weg. Ik sleep het eigenlijk. Ik kan het nog harder zetten. Nee, maar dan gaat het ding denk ik dood. Jongen, je bent nog niet in mijn kamer geweest. Ja, maar als je in mijn kamer staat, dan word je fucking erg. Wie zal die muziek nou aangezet hebben? Oh. Hoi. Zo, voel me genegeerd. Er moet meer bas bij. Nee, het werkt denk ik niet heel erg buiten. Dan moet ik grotere speakers hebben. Ik heb nog 4 speakers, maar. Nee, 2. Maar die passen niet. Die moet ik helemaal achter het schot van halen ofzo. Daar heb ik geen zin in. Kost veel moeite. Die bouwvakkers klagen ook niet. Kom, we gaan gewoon zorgen dat ze gaan klagen. Fuck it. Kost terug.